Middelburg is het slechtste jongetje van de klas als het gaat om het gescheiden inzamelen van plastic afval. Maar er lijkt licht te schijnen aan het einde van de tunnel. Ik hoop dat we voor de zomervakantie de maatregelen richting de inwoners in gang kunnen zetten. En daarna gaan we kijken of er andere alternatieve inzamelsystemen zijn waarbij we nog beter kunnen controleren. En verder in het nieuws. Drijschoor is gehecht aan hun vlasschuur. En ProRail wil af van deze onveilige overgang. Goedenavond. De afvalinzameling loopt niet in alle Zeeuwse gemeenten even vlekkeloos. Maar Middelburg spant de kroon. Het gescheiden inzamelen van plastic, metaal en drankkartonverpakkingen, oftewel PMD-afval, is daar een zorgenkindje. Tot voor kort was dit zo vervuild met afval dat er helemaal niet in thuis hoort, dat het allemaal werd afgekeurd en alsnog in de verbrandingsoven belandde, waardoor de gemeente veel geld misliep. Maar de Zeeuwse reinigingsdienst schiet nu te hulp. Vorig jaar rond deze tijd werd al het PMD-afval van Middelburg nog afgekeurd. Het kostte de gemeente in 2023 400.000 euro, terwijl PMD-afval normaal gesproken geld oplevert. Daarom wordt het Middelburgse plastic afval voorlopig opgeschoond in Goes door de Zeeuwse reinigingsdienst. We hebben te hoge vervuiling in het verleden en door die opschoning kunnen we die vervuiling terugbrengen tot aanvaardbare proporties en kan het afgevoerd worden om gerecycled te worden. Er zat toch ook nog wel veel goed plastic tussen. Dus door die hoop strijdend dachten wij van ja, we moeten toch gaan kijken hoe we zoveel mogelijk goed plastic kunnen redden eigenlijk. En hoe we de afkeur een beetje kunnen inperken. We halen nu uit deze vrachten bij Middelburg halen we 15 tot 20% verontreiniging eruit. Hoewel Middelburg dat opschonen moet betalen, levert het opgeschoonde PMD-afval nu wel geld op. Vorig jaar werd het hoofdzakelijk afgekeurd en moest het afgevoerd worden als restafval. Nou, afvoeren als restafval tegenover de opbrengsten die schoon materiaal is het 500 euro. Dus het is zeker rendabel om dat te doen. Er is ook veel plastic afval waarvan mensen gewoon niet weten dat het niet bij PMD-afval moet worden gedaan. 10% van het restafval, maar ook van dit afval, bestaat uit luiers. En we zijn nu aan het kijken of er alternatieven zijn bijvoorbeeld die we de burgers kunnen bieden. Mensen met kleine kindjes, bijvoorbeeld het project met wasbare luiers aanbieden. En ook daar denken we als de gemeente Middelburg over na. En er zijn meer oplossingen waar Middelburg over nadenkt om de vervuiling van het PMD-afval te verkleinen. We gaan de mensen gele zakken opsturen. In februari hebben we dat gedaan, doen we dit jaar nog 1 keer. Daarnaast gaan we de distributiepunten van de gele zakken sterk uitbreiden. En gaan we ook heel erg veel communiceren richting inwoners wat wel, wat niet in het PMD mag. Maar volgens Marinissen is er nog meer nodig. Je moet aan huis gaan ophalen waar je kan detecteren van wie het afkomstig is. Anonieme containers, verzamelcontainers onder of boven gronds maakt eigenlijk niet uit. Ja, die zijn per definitie oorzaak van verontreiniging. Werk aan de winkel dus voor Middelburg. Ik hoop dat we voor de zomervakantie de maatregelen richting de inwoners, de communicatie richting de inwoners met name, dat we dat in gang kunnen zetten. En daarna gaan we kijken of er andere alternatieve inzamelsystemen zijn waarbij we nog beter kunnen controleren bij de mensen thuis al in de container bijvoorbeeld of de PMD niet vervuild is. De resultaten zullen voor het eind van dit jaar al te zien moeten zijn, want het opschonen van het PMD-afval gebeurt alleen dit jaar. Inwoners van Sluiskil voelen zich gesterkt nu het onderzoeksprogramma Argos heeft aangetoond wat zij al jaren vermoeden. De industriële vervuiling rond het dorp tast hun gezondheid aan. Verder onthulde het programma dat een van de omliggende bedrijven zich niet aan de wet houdt als het gaat om de opslag van stoffen die weg kunnen waaien. Inwoners van Sluiskil klagen over stofoverlast. Het zou mede veroorzaakt worden door het bedrijf hier achter mij, Heros. Mensen willen nu dat de provincie in gaat grijpen om een einde te maken aan die stofoverlast. Wij doen het eigenlijk niet voor onszelf, maar ook voor de kinderen die hier willen wonen later en willen werken. Dat die gewoon een gezond leven hebben. En bedrijven moeten zich aan de vergunning houden en aan de regels zoals wij als inwoners dat ook moeten. Een nieuwe wet die op 1 januari is ingegaan moet ervoor zorgen dat bedrijven zo'n opslag als deze gaan overkappen. Nou, het zal niet meteen gaan lukken. Het is natuurlijk wel opgenomen in de wet. Het is beslist in de EU, in Brussel.
En ik denk een wet die er is, ja, die zal nageleefd moeten worden, want anders zou het geen wet zijn. Dan verwacht ik wel dat er zo gehandhaafd wordt dat het er wel komt. Heer Ros heeft laten weten dat het bedrijf nog niet van de nieuwe wet wist. En de provincie laat vandaag weten dat het in gesprek gaat met bedrijven en dat die zich moeten houden aan de vergunningen en regels en de overlast voor de inwoners moeten verminderen. Verder schrijft de provincie dat ze samen met de gemeente Terneuzen al langer de luchtkwaliteit in Sluiskil in de gaten houdt en dat de grenswaarden tot nu toe niet zijn overschreden. Zaalvoetbalclub Groene Ster uit Vlissingen moet na dit seizoen op zoek naar een nieuwe trainer. Hussein Bouzambou stopt er namelijk mee, omdat hij het niet meer kan combineren met zijn werk en privéleven. De clubicoon staat sinds dit seizoen aan het roer en presteert goed met de club op het hoogste niveau van Nederland. Groene Ster betreurt het vertrek en zegt dat er een lijstje is met mogelijke opvolgers, maar dat de opties tegelijkertijd beperkt zijn. Inwoners van Drijschoor zijn boos op de gemeente Schouwen-Duiveland, die een sloopvergunning wil afgeven voor een historische vlasschuur in het dorp. De schuur is een markant dorpsgezicht van het ooit grote Vlasdorp en staat midden in de kern. De eigenaar van de schuur wil er, na de sloop, een woonhuis bouwen. Op het eerste gezicht lijkt het een doodgewone zwarte teerschuur in Drijschoor, waar men vroeger vlas in bewaarde. Toch weet iedereen die het dorp met al haar historie bezoekt dat deze schuur niet te missen is. Ik denk dat veel mensen deze schuur kennen, want hij staat op een hele prominente plek. Als je het dorp binnenkomt rijden en je wil naar de ring toe, dan zie je deze schuur eigenlijk staan. Sommige mensen nemen hem misschien voor lief, want hij staat er al bijna 100 jaar. Dus dan denk je van, nou, dat hoort bij het dorp. Dan valt hij je misschien niet op, maar als je met mensen praat over deze schuur, dan zeg je, ja, natuurlijk ken ik die schuur. Dus eigenlijk is het een beroemde schuur. Beroemd is de schuur zeker vanwege zijn ligging in het dorp. De historische schuur werd ook al als decor gebruikt voor een commercial van Heineken in 1981. Dat die schuur dan nu meer dan 100 jaar oud is en gesloopt gaat worden, vindt de cultuurhistorische vereniging Stad en Landen te gek voor woorden. Ik vind het verschrikkelijk. Het is de doodzonde dat hij weggaat natuurlijk. Dan vooral omdat het een beschermd dorpsgezicht is, waarbij de gemeente zelf ook aangegeven heeft dat het beschermd dorpsgezicht is. En toch willen ze medewerking geven om die schuur te slopen en een woning neer te zetten. De schuur mag gesloopt worden. Dat is het advies van de gemeente Schouwen-Duiveland. Maar de welstandscommissie vindt van niet. En dat advies hadden toevallig de raadsleden net niet gekregen van de gemeente. En ook diverse fracties waren zeg maar verbolgen dat er geen advies bij zat van die welstandscommissie. Dat voelt bijna als bewust achterhouden. Dat zou ik niet willen beweren, want dat kan ik natuurlijk niet staven. Maar het is wel vreemd. In Museum Goemanszorg en Drijschoor is op dit moment een uitgebreide tentoonstelling over het vlas. En ook hier weten ze dat juist net deze schuur staat voor de geschiedenis van het dorp Drijschoor. Op zich is dat natuurlijk doodzonde, want het is een beeldbepalend gebeuren hier in het dorp. En ja, als de een verdwijnt daarna de volgende, ja, wat blijft er dan over van het Vlasdorp? Want Drijschoor was in de 18e eeuw het middelpunt van vlasteelt. Een plant waar je olie van kan maken, maar ook linnen. Voor het bewerken van de vlas is wel de juiste vakkennis nodig en dat hadden ze hier in Drijschoor. Men kweekte hier, men teelde hier het vlas. Het werd zelfs vanaf 1920 een poos verwerkt in de roterij. En ja, alle producten die ervan gemaakt kunnen worden, dat is natuurlijk toch wel erg belangrijk. Maar er is nu ook een woningnood. Is het dan toch niet gewoon logisch zo'n oude schuur te slopen voor een nieuw woonhuis? Ja, bouwen is natuurlijk een beetje de heilige graal op het moment, ook voor de politiek. Ik denk wel dat het beter is om te kijken naar een andere plek om te bouwen dan dat daar eerst cultureel erfgoed voor gesloopt moet worden. De eigenaar van de vlasschuur heeft laten weten dat de woning wordt herbouwd in dezelfde stijl als dat de vlasschuur nu is. Maar of de vlasschuur gesloopt mag worden, zal blijken tijdens de commissievergadering van de gemeente Schouwen-Duiveland over 3 weken. En verantwoordelijk wethouder Jacqueline van Burg laat in een reactie weten dat de schuur inderdaad een beschermd dorpsgezicht is, maar geen monument. En dat betekent dat het pand wel gesloopt mag worden, maar dat er wel iets voor terug moet komen dat in het geheel past. Het zal je maar gebeuren. Je stopt je hele ziel en zaligheid in een levensproject en krijgt dan plotseling te horen dat je moet stoppen. Het overkwam Kees van Kampen uit Middelburg en zijn winkel met tweedehands spullen. Maar goed nieuws voor Kees, de winkel heeft een nieuwe locatie. 25 jaar lang woonde en werkte hij hier, net buiten het centrum in Middelburg. Maar 1,5 jaar geleden hoorde Kees van Woongoed dat zijn huis tegen de vlakte zou gaan. Dat kwam voor mij als donderslag bij heldere hemel, zeg maar. Dat zou inhouden dat na 25 jaar je stukje van je leven gewoon wordt afgepakt.
Want woningweg is winkelweg. Maar dat liet hij niet zomaar gebeuren. Kees is met Woongoed op zoek gegaan naar een nieuwe locatie. Dat ging niet vanzelf, maar de aanhouder wint. Ze moesten vervelende Van Kampen toch ergens onderbrengen. En toen werd het dit. Een garage midden in het centrum. De verhuizing was hectisch, want zijn hele verzameling kan hij hier niet kwijt. Ja, dit is nog maar de helft, ja. Want ik heb nog een garagebox. Kees zit momenteel in een wisselwoning, maar ook die is aanzienlijk kleiner dan zijn vorige huis. Dus er staan op de zolder hier staan mijn privéspullen opgeslagen. Maar die zijn niet te koop? In de woning? Nee, die zijn absoluut niet te koop. Nee. Hij zal het 14 maanden moeten volhouden, want daarna mag hij weer terug naar zijn oude adres. Dan in een nieuwbouwwoning. En heel eerlijk, Kees kan niet wachten. Ja, ik ben heel erg gehecht aan mijn stek. Ik ben honkvast, zeg maar. Honkvast? Ja, zeker. ProRail is druk bezig met het sluiten van onbewaakte spoorwegovergangen. Van de ruim 170 zijn er in Nederland nog 28 over, waarvan eentje in Zeeland. En die is hier te vinden in Rilland. Dit jaar nog wordt gewerkt aan een van de meest gevaarlijke spoorwegovergangen van Zeeland. Maar is dat eigenlijk wel zo? Want als je de oversteek waagt, houdt de weg na 50 meter al op. Daardoor kan je je afvragen hoe deze overgang op het lijstje van ProRail terecht is gekomen. Want overgangen komen daar niet zonder reden op te staan. Er wordt onder meer gekeken naar het aantal meldingen van machinisten. Maar ook naar hoeveel mensen er nu daadwerkelijk gebruik van maken. En er is nog een reden waarom je je vraagtekens bij het gevaar van deze overgang zou kunnen zetten. Wat blijkt? Bij deze spoorwegovergang mag je überhaupt niet oversteken. Desondanks starten de werkzaamheden rond de zomer. Op wat voor manier en hoeveel geld dat dan gaat kosten is nog niet duidelijk. En is het nu tijd voor het weer. Want dat was weer even wennen vandaag. Alleen jammer dat het op een maandag moest. Maar de zon scheen weer eens uitbundig. Het werd maximaal 19 graden. De zon moet morgen weer even bijkomen van het vele werk vandaag. Want bewolking neemt het dan even over. Met vooral in de middag kans op enkele buien. Wel warmer dan vandaag met maximaal 21 graden. De rest van de week blijft het warm, maar ook met een grotere regenkans. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Maar via onze site en de app houden we je uiteraard op de hoogte van het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.